Het dwarpsfeest in Verwerd is los. Doch schrik wat oors als vaak in de heren. Nou ja, normaal gesproken hier even verderop, hier natuurlijk een feesttent te staan. En dergelijke, en versierde stritten en zo. Maar ja, dat kon jammer genoeg nog wel net in vanwege de corona. Dus ja, dat wordt hier spietig, nou, want dat vinden we toch altijd wel mooi om activiteiten te organiseren. En zeker het dwarpsfeest, want dat is natuurlijk het hoogtepunt van het hier. Nou, zelf vind ik het natuurlijk het mooiste van het dwarpsfeest is dat je juist de mensen verbinden, bij elkaar brengen. Maar ja, dat is nou even oors, dus hebben we natuurlijk zien van wat kinderen nou willen. En nou ja, wij denken dat dit dan al een leuk alternatief is. Nou ja, we praten samen met de gemeente doorheen, want we natuurlijk ook een rare ding. Aan de andere kant is het natuurlijk wel zo, juist in deze tijden van corona, dan wil je juist wat doen, want dan wil je juist wat bij elkaar komen, maar het moet wel verantwoord wezen. Dus zo hebben we toch nog een programma opgesteld, dat we toch een dorpsfeest 1.4 van kennen. Het is al even wat soberder, wat liedser, maar toch wel leuke dingen proberen we zo te doen. Nou ja, maar dit waren er natuurlijk bij, is het hartstikke geweldig. Nou, we hebben hier zoals je hem zeggen, een springkussendeel zet, want normaal hebben we het dwarpsfeest allebei bij elkaar. Maar ja, dat kon je verboden, maar de corona natuurlijk net, dus we dachten dat maar per klasse nou ja, je hinnen brengen en het gelukkig mooi waar, dus zo mooi zich hier even uitleven. Nou ja, dat is natuurlijk wel, want waar vindt het nou net leuk om even te springen? He? Morgen dan we hebben bezocht om het feest eigenlijk bij de mensen thuis te brengen. Dus we hebben een garagesale, dus mensen kunnen bij hun thuis hun spullen verkepen en terug het dorp een rondje maken om te zien wat er al is. En we hebben muziek wat terug het dorp gaat op elkaar en rint. En dan is nog gewoon dit een beetje theater door op stritten. Dus eigenlijk hebben we zwaar dat het net bij elkaar komt, maar dat het terug het dorp gaat. En ze kunnen hier naar de kermis staan. Dus er is op zich nog alles te beleven. En we hebben nog foodtrucks op het pleintje in het dorp. Dus je kan nog lekker een stukje pizza nemen. Dus van alles nog te doen. De inwoners zijn enthousiast dat er eindelijk weer wat leuks te beleven is. En het dwarpsfeest op deze wijze teruggaan kan. Nou, we toch wel verrassen, omdat ze toch niet beginnen van alles waren afgelast in de regio. Dus het toch niks van, nou ja, dan zal dit ook wel niks neer worden. Maar nee, we hebben van de week de flyers er bij gebracht, want op het laatste moment hebben we toch nog wat dingen. Nou, dan zijn positieve reacties en enthousiast. En nou ja, dat zien we morgen hebben we activiteiten. Een enorm grote opgave daarvoor. Dus dat blijkt wel uit dat iedereen enthousiast is.